zin gaat het minder goed dan verwacht. Tim Barbers heeft net over binnengebracht in Niemandswijk Plein. Is dit een veeltijdig einde? Nee, zeker niet. Zeker. Dit is bekend wat er nu kapot is. Ik denk dat het wedstrijd nu behoorlijk is. Dan gaat Tim nog even uit twee rondjes. En ik moet nog alleen wat bandenzetjes oprukken. Dus dat gaan we als het is. Ik dacht eerst dat het een leiding was. Maar na de inspectie zouden ze niet dat dit goed was. Er leek een productieprobleempje in te zitten. Ze hebben een andere watergrond geregeld. En die is nu ingezet. Daar zijn ze nou bezig af te maken. Het betekent alleen wel dat wij onze marktpraktjes geweest hebben. We hebben vanavond niet getraind. Vanwege de ervaring die zowel Timothy als Jacques Groenberg als zelf hebben met nachtracen. Accepteren ze dat we hier